kan het eerst even vertellen. Geef daar de in het teken voor de 5 slag. Pak het instrument op. Voorwaartsmars, Jolly Hunter. En ik hou dan af als mijn tandje aankomt. Hè. Je ligt op de plaats stil. Dan trommelmars naar concertformatie. Dan kunt u hem bijna duwen. Aan het einde weer trommelmars. En we blijven doorlopen naar het marcheringwerk. 16 maten avanti, 16 maten stil. Meld ik me af, wacht even. En dan geef ik Ruben meer 5 slag. Avanti met een voeten. Jolly Hunter de voeten. Sorry. Ja? Goed, succes. Maak klein pasjes. Hè. De armensjes passen aan de bochten. Ja, een armje. Ja. Opgelet. Door. Geeft. 8. Sint-Sebastian Schip, present op het velde laat gegeven bij uitgetreden in de eerste divisie. Als concertwerk zullen we recording spelen als een cheerwerk af van Wakker naar ons. Mama. Ja, volgens mij was het inderdaad naast elkaar afgekomen. Maar dan nog niet voor. Weet je, dat weet ik.
Ja,